heb geen blaren. 6 ongeveer. Ze hebben er nu juist 9 opengeprikt, dus, maar ik heb er nog meer. Maar eentje. Ja, een stuk of 9 moet er in zien. Na 3 dagen stappen eindigt Joepie 26 in Puurs. KSA Isegem was als eerste bij de aankomst. De andere groepen volgden al snel. Ook de jacuzzis liepen meteen vol. Vol van jongeren met een leuk avontuur achter de rug. Wat is de zotste anekdote van jullie reis? Toen dat we op de warmste dag van heel de 4 dagen hebben we 13 kilometer verkeerd gelopen. En we moesten normaal 30 doen en we hebben er 43 gedaan. Je kunt nooit te veel bier drinken, maar je kunt dat wel te rap drinken. We belden aan, we mogen graag naar het toilet gaan. En ja, meneer zei dat hij geen toilet had. Eigenlijk gewoon samen zijn met de groep, dat is echt chic. Hier aankomen was het leukste moment. Om stad X te vinden, wandelden ze 100 kilometer. Waarbij ze zelf instonden voor eten en slaapplaatsen. En wat was de zotste slaapplaats? Vannacht. We mogen douchen en ontbijt gekregen en bedden gekregen en eten gekregen. Het was echt super. De eerste. Dan hadden we zo een huis voor ons alleen, maar we moesten wel in de kelder slapen. Ja. Zwemvijver. En zo een cafeetje daarnaast dat ook van dat huis was. Goh, wij hebben bij een kinesiste mogen overslapen in haar kelder. En dat is daar ook een heel fitnesscentrum en een sauna. En we hadden ook een privékeuken die we mochten gebruiken. Eigenlijk waren ze allemaal wel chic. Het was groot en met zetels, dus van de zachte slaapplek. De essentie van de Joepie is ook na 50 jaar nog niet veranderd. Als je zo'n groepje 3 dagen lang in moeilijke omstandigheden laat doorbrengen, die groeien naar elkaar toe. En daar kunnen onderweg wel eens wat wrijvingen zijn, maar de moeilijkste momenten, die onthouden ze. Die dragen ze later mee. Als je de Joepie niet meegemaakt hebt, dan ben je niet in KSA geweest. Hier in Puurs zal na even uitblazen het feest snel aanvangen. Voor sommigen is dat uitblazen zelfs niet nodig.